Hallo mensen van Brabant Gamers, wij zijn Space Nick Reaper en de Battle Fan en Splash Manic. En wij spelen vandaag Splatoon en wij gaan story mode doen. Omdat Battle Fan al het helemaal had uitgespeeld, hebben we nu een nieuw account. Hebben we even gelukkig de tutorial kunnen skippen. En gaan we nu verder. En we gaan nu beginnen. En ja, Venom Slayer kon er vandaag niet bij zijn, want hij had last van zijn keel of zo. Ja, hij was ziek in ieder geval. Ik weet niet waarom. Ja, hier zijn we nu dus in Octo Valley. En Zullen we gaan beginnen? Space Nick Creeper niet zo goed is in dit spel, zal de gamepad gewisseld worden door tussen Battle Fan en Splash Medic. Battle Fan en Splash Manic zeiden dat ik heel goed een stemmetje van het spel kon, maar... Ja, hij is geweldig. Hij is gewoon echt goed. Je kent wel Boomy. Ja, als je het goed kan rollen, dan... Oh, hij is er zo goed in! Ja, ik stop wel even. Ik ken dit spel echt... dit is de eerste keer ongeveer dat hij dit ziet. Ga maar gewoon verder, Battle Fan. Ja. Ha! Wauw, sneeze! En die mensen schil. Dat zijn niet eens mensen, dat zijn octopussen! Oftewel octariërs. Octopussen dus! Die octopussen zijn schil. Die alleen schil zijn ook dus heel stom. Oh nee, wat een uitdaging! Wat zal ik doen? Hier naartoe gaan. Waarschijnlijk een beetje inkt. Rush the bullshit! En ze zijn allemaal dood. Deal with it. Oh, deze is makkelijk. De bom viel er ook nog eens af. Zo goed ben ik. What? Skill. Skill. Oh. Maar ja, er komen nog veel series aan op dit kanaal. We hebben er zin in. We plannen een video over The Legend of Zelda Breath of the Wild. Ja, en we hebben net een video gedropt van Watch Dogs 2. Dat was eerder opgenomen, dus daarin is Venom Destroyer wel aanwezig. Ja. Dat wel, ja. Geheel. Maar hopelijk drop jullie een likeje en subscribe. En als jullie subscriben, wees dan, ja, doe dan een druk belletje. Druk op het belletje. Ja. Gaan we hier ook niet eens kunnen zitten? Hier zou eens goed kunnen zitten. Ja, nou, we hebben dikke deel door. Battle Fan, we hebben verteld dat jij het al hebt uitgespeeld. Het heeft geen nut om te zijn van, oh shit, wat zou hier zitten? Wow. Het is een harde leuk om door de hele serie de Sunken Scrolls te collecten. Ja, maar je doet denk, Battle Fan, je doet denken van, oh shit, wat is dit? Nou, man. Het is al bijna een jaar geleden dat ik die heb verzameld, oké? Okay? Easy kill. Ik vind het wel cool dat Splash Manic eigenlijk zijn eigen account doet voor ons. Eigenlijk zodat we met z'n allen kunnen spelen. Het probleem was, er ging iets raars. Het account dat we eerst hadden, wat we wouden gebruiken, wou niet verifiëren. Ja, dat was op mijn telefoon, dus ja, dat was echt heel stom. Want anders hadden we nog een Mortal Kombat video. Ja, ja, maar die doen we wel dan een keer opnieuw maken. Gewoon een hele andere serie dan. Ja, het was wel grappig. Ik versloeg Battle... Nee, niet Battle Fan. Nou, hem versloeg ik ook. Maar ik versloeg Space Nick Creeper. Ja, en ik ben er eigenlijk best goed in, maar dat was mijn alien, hè. Ik ben mijn alien, daar kan ik niks aan doen. Moet ik gewoon voor de vader gaan, ja of nee? Nee, ga maar goed verder. Maar Battle Fan zit helemaal nu in zijn... daarom praat hij niet veel, hij zit helemaal in zijn concentration mode. In zijn oude... Je moet hem zien, mensen! Kan je helaas niet, hij is zo geweldig. En nu ben ik aan de beurt met de gamepad. Wiggle, wiggle, wiggle. Doo, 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 doo. Oh wow. Dat klonk ook echt goed. Get that zapfish.
Oké, mensen, ja, als het beeld zwart wordt, dan kun je ons een beetje zien, dus... Dus een raad wie wie is. Ja, doe maar. Maar nu... Raad wie de cover! Dikke... Raad wie de dikke balf heeft gelaten. Dat was ik. Oh nee, laat maar. Oh, daar zit je. Ik bedoel nog niet letterlijk. Nou Ren, als er toch geen was, dan was ik het waarschijnlijk. Kunnen we stoppen met Peter binnen? Oh, hallo, wat? Wat? Nee, wij zijn niet van de IS. IS, stop met vragen. Commentary, shut the fuck up. Nee. Praten mensen. We moeten hier... waarom zijn er bommen op poten die op je afrennen en dan exploderen? Dus waar heeft die IS daar inspiratie van gekregen? Dat vraag je in een game waarin je een octopusmeisje bent of jongen die Woomy zegt en andere mensen of kinderen ook beschiet met inkt in die gebruik. Zit er überhaupt logica in deze game? Nee, vertel het me, Battlefield. Je doodt elkaar met inkt. Hieronder zit de Sacred Scroll, hieronder. Nee, hieronder zit de platform, daar zit de Sunken Scroll. Oh, interessant. Sunken Scroll, da-da-da-da. En kill me. Maar ik ben lange tijd fan geweest van deze game en nu heb ik mijn Switch. Ja. En dan kan ik, nu kan ik Splatoon 2 spelen en ik heb het. Daar gaan we ook nog video's over maken van Splatoon 1 en 2. En ik ga mijn Mario Kart 8. En Odyssey. En ik ga ook nog in mijn eentje solo plays doen waarbij ik met specifieke wapens zoals de Splatbrella, een heel cool nieuw wapen, ga gebruiken en ga je ook een volledige sniper playthrough doen? Helaas wel. Ik denk echt van liever niet, maar ja, toch. Het moet voor de kijkers en ja, ik heb iets tegen niet dat wij waarschijnlijk zonder kijkers krijgen. We hebben familie, dat geld. Wat zeg je? Niks. Oh. Oké, maar goed. Hopelijk komen wij net beroemd. Beroemd als Wells Gaming en zo'n knol, boeit me niet, wie er allemaal. Als het kan, dan zou er geweldig zijn. Ja, dat is dus een tel je vrienden, tel je vriendinnetjes, tel je moeder, weet je wel. Nou, ik ga niks zeggen, want anders krijgen we waarschijnlijk nog minder kijkers als we al kunnen hebben. Ik wou een heel gemene grap maken. Wat is het? Oh, dan zeg ik dadelijk wel als we stoppen met de... Je hebt de lamp gemaakt. Ja, fuck die lamp. Yeah. Haha, reference naar onze Watch Dogs video. Fuck jouw lamp. Dat is niet eens een reference naar onze Watch Dogs video, maar fuck it! En dan gaat nu weer de gameplay naar de Battlefield. Als jullie wat geluid horen in de achtergrond, dat ben ik met een fidget spinner. Maar ja, deze game is erg. Deze game is erg leuk. En ik vraag een beetje aan dingen die ik kan zeggen. Help me! De game heeft totaal geen physics. Oké. Waarschijnlijk als je op ons abonneert en zo. En ja, je bent de eerste die een duimpje omhoog doet, dan doe een shout-out naar jou. Nee, de eerste die raadt wie is, die krijgt een shout-out. Ja, dat kan waarschijnlijk ook heel lang doen. We zeggen vaak misschien per ongeluk onze namen. Ja, maar weet je hoeveel mensen in Nederland zijn en die ook misschien die namen heeft? Ja, maar Splat ben ik. Ik denk niet dat er zo...
Als jullie iemand kennen die Splatmanic heet, zeg dat dan. Ik denk het niet namelijk. Maar nou, Ja, die weten ze nu sowieso al. Ja. Sorry. Ik wou eigenlijk zeggen, jij hebt dit spel dus al lang. Als je het een cijfer zou moeten geven en moet kijken naar hoe goed het heeft verouderd, zou je dan zeggen dat het goed heeft verouderd? Ja, het heeft wel goed gezorgd voor de sequel, nou wel. Het heeft wel dezelfde game graphics en gameplay. In mijn mening zijn de graphics een beetje veranderd. Ik weet niet waarom, maar de stages zijn gewoon veel lichter, echt. En dat helpt wel veel. Sommige stages hier voelen erg donker aan in online play. Ja, net zoals Warehouse. Ja, die voelt soms erg donker aan, maar in Splatoon 2 is het soms echt heel licht. I'm not afraid of no ghost. Oh, Paul, laten we het niet hebben over... Dat komt er van Ghostbusters? Ja. Laten we het niet hebben over die bar slechte sequel. Ja. Ik bedoel, bedoel je 2016? Ja, de 2016 remake. Ja, nee. Oh, mensen. Dat was echt... Oh. Nee. Niet goed. Maar nu hebben we iets speciaals, mensen. Nu komt de baas. Nu komt de baas. Ja, en wat de fuck is het? Oh, een hete pan of zo. Het is een theepot. Ja, ook goed. Wie gaat er nou in een fucking theepot? Blijkbaar deze English. Mensen? Blijkbaar Engels. Hoezo mensen? Dat is grappig. Het zijn geen mensen, dus jij kunt er ook geen mensen noemen op Splatmanic. Wie de fuck is dat? Dat is een zapfish. Oh, die is nu dood. In Splatoon 2 zitten ze daar maar gewoon even, alsof het niks is. Oh nee! Maar dit is een van... Dit is echt een makkelijke baas. Ik ben blij dat ze in Splatoon 2 met hem hebben gedaan. Ik ga niks erover zeggen, maar weet dat hij terugkomt. Ja, maar nu moet je juist een speciaal pad volgen. Zo moeilijk! Wow. Snel! Pad! Ja, blijkbaar is het nu ook zo moeilijk, hè? Hou je mond, niks space creeper. Kijk, nu is het niet moeilijk. Tududududu. Hey! Tududududu. Hoor jullie de boomy? Ja. Er zit hier een vliegtuig tegen. Oké. Oh nee! De platformen bewegen! Nou, en hoe gaan we deze ontwijken? Wacht tot je gaat stompen en daarna zwemmen. Oh, wat? Ja, daar heeft deze. Ja, blijkbaar. Sorry, daar was ik niet op mijn. Splatman, nee, blijkbaar niet. Blijkbaar ga je niet ontwijken. Woe! I was going to laugh if you died again. No. Ja, die heb ik niet. Je hebt met de laatste fase echt maar heel weinig tijd. Oké. Nice, get baited, Sonny. En hij is dood. Dus dat is het dan denk ik voor deze video. Laat een like achter, subscribe en druk op een belletje. Inderdaad. En laat het maar eens even zien. En we geven jullie dus nog één laatste. En dan zijn we klaar. Weg. See ya.